Oké, dames en heren, we hebben een fantastisch FK, jongen. Ja, je laat me even een goed plekje te pakken. Daar, inderdaad. Maar te... Echt meter. Ja, dit is maar nou, het is nog stil. Ben ik liefst hoor? Jazeker! Maar het komt heel erg in de buurt. Jonge mensen zoals het wordt, yes, is voor mij Timo. Dat zou ik wel leuk vinden. Ja, dat is mooi. Maar Timo heeft die kent toch ik zeker hoe die jonge meter 54. Echt. Leider in de wedstrijd. Leider in de wedstrijd. Ja, klim op! Weer heel goed. Hij staat helemaal stil. Nummer 2 bijvoorbeeld, nog 4. Dat is hier Sander. Hij heel goed uit. En weer een handje op de kop. Dat zou moeten nog, omdat het heel 4 is. Zo, dat kan wel zijn. Goeiedag. Nou.